In deze video maken we een sleutelhanger. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en in deze video ga ik je laten zien in Design Space en hier hoe ik een sleutelhanger heb gemaakt. In Design Space gaan we het ontwerp maken. Daarvoor ga ik naar afbeeldingen. En daar heb ik hierboven puzzelstukje ingetikt. En toen ben ik op zoek gegaan naar het puzzelstukje. Want ik wilde graag een ontwerp maken van een puzzelstukje. Als je iets anders wil hebben, kan je natuurlijk hierboven van alles en nog wat aan andere onderwerpen intikken. Ik geloof als je verfvlek of iets dergelijks intikt, dan krijg je zo'n hele leuke verfvlek achtergrond. Die zijn ook heel erg leuk. Of wat je maar wilt. Je kan van alles en nog wat maken. Vervolgens heb ik het puzzelstukje de maat gegeven van de sleutelhanger. Achteraf dacht ik ook, ik had hem iets kleiner moeten maken nog. Want dan had hij mooi in het midden gepast. Hij was nu eigenlijk nog iets te groot, omdat die onderkanten niet helemaal lekker uitkwamen. Omdat het toch een rond project is in plaats van een vierkant. Ik had dat kunnen voorkomen door bijvoorbeeld een vorm erachter te zetten. Dan kan je het nog beter zien, wat ik eigenlijk normaal wel doe. Dan heb ik een van de twee puzzelstukjes weggehaald, want die heb ik toch niet nodig. En dan blijft het tenminste 1 snede. En vervolgens heb ik de tekst toegevoegd bij tekst. En daarna daarboven gekozen voor een ander lettertype. Wat ik vaak doe is vaak even bij filters enkel laag aanzetten als ik dit soort projecten maak. En ik zet ook heel graag de kern uit, zodat ik gewoon echt kan kiezen wat ik wil. Toen ik klaar was, heb ik de B op het puzzelstukje geplaatst. Zo wist ik zeker dat ik de juiste maat had. Ook heb ik met Ctrl-D de B gedupliceerd. Dat betekent dus dat je er 2 hebt. Je kan ook op je andere muisknop klikken, zodat ik hem zo meteen aan de voorkant en de achterkant kan plaatsen. En ik heb ze wit gemaakt door daarboven naar kleur te gaan en op wit te klikken. Ik heb even in mijn restjesbak gekeken en in mijn restjesbak had ik een heel mooi stukje wit, waarvan ik prima die letters kan maken. En het materiaal geeft aan dat ik ongeveer 2 centimeter nodig heb. Nou, dit komt er overheen. Dus dat is heel mooi. Gebruiken we de restjes ook nog eens. Ik gebruik trouwens permanent vinyl. Deze leuke regenboog heb ik gekocht bij Villafolie. Hij is eigenlijk net iets te groot, maar dat geeft niet, want dan ga ik gewoon hier een gaatje in maken. Ik wil hem er wel zo op hebben eigenlijk. Dus eigenlijk had ik hem net iets kleiner moeten maken. Hier zit altijd een beschermlaagje overheen. Daarom ziet het er nog dof uit. Die moet je er even van afhalen. Aan de andere kant zit er ook een, maar die laat ik nog even zitten. Je kunt met transfer tape werken, maar volgens mij kun je het ook gewoon als een sticker nu overplakken. Hier steekt een randje uit. Dat zou ik gewoon oplossen door het even eraf te snijden. En hem dan vervolgens goed aan te duwen. Dan zit hier toevallig ook nog een gaatje. Ook dat snijden we even weg.
ligt er natuurlijk net aan welk vormpje je gebruikt om op jouw sleutelhanger te maken. Ik kies expres een puzzelstukje, want dat heeft te maken met hetgeen waarvoor ik het maak. Zo. Dan zit aan de andere kant, is dit de voorkant. Dan zit er aan de andere kant ook nog zo'n plasticje. Die haal je er ook af. Dan vind ik het leuk dat aan de andere kant, ook al is de vinyl niet tweezijdig, heeft hij aan de andere kant wel nog een leuk, grappig kleurtje. Met glittertjes. Zo. Dan krijg je er, ik heb deze besteld via Facebook, was iemand die ze wegdeed. Maar volgens mij kan je ze ook gewoon op Amazon bestellen. Dan kiezen we er een leuk pluimpje bij. Beetje lastig vanwege de felle kleuren. Nou, goed, ik ga lekker voor een roze, want dat vind ik gewoon leuk. En dan zitten er rondjes bij. En deze zitten erbij. De sleutelhangers. En dan heb ik gewoon het sieradentangetje, heb ik. En dan halen we het ringetje hier doorheen. En dan gaan we hem dichtknijpen. Vast een klein stukje, nog niet helemaal. Want deze moet er natuurlijk ook doorheen. En deze zou je eventueel ook bij het ringetje kunnen doen. Ik vind het alleen leuker om hem hier aan te doen. En zo hebben we heel simpel en snel een leuke sleutelhanger gemaakt. Nou, het zit aardig goed vast. Kan je je sleutels terugvinden. Bedankt voor het kijken. Liken en abonneren zou echt top zijn. En tot de volgende keer.